Dank u wel, mevrouw de voorzitter. Voorzitter, we spreken vandaag van ons Indië. Ons Insulinde. Die prinses. Die minnares. Die geliefde van onze natie. Die belichaming van onze idealen. Die smaragd. Die archipel. Indië, waarmee wij 400 jaar innig verbonden waren. We spreken vandaag van dat grandioze project van schoonheid en eer dat ons volk zich daar ver weg aan de andere kant van de wereld, bewust van zijn pelgrimspositie door de eeuwen heen, vervuld van zijn missionarisrol in de meridionale delen van de wereld, op de schouder heeft genomen om ook hen die door geografie, genetica en geschiedenis niet de zegeningen van het Europese bestaan hebben overgeërfd gekregen, toch deelgenoot daarvan te maken. Inderdaad, om hen deelgenoot te maken van de superioriteit, de generositeit, ik durf te zeggen, de menselijkheid van het avondland. Dat was kolonialisme. Het is het grootste, het mooiste, het beste, in zekere zin zelfs het enige waarop wij echt trots kunnen zijn. Voordat u verder gaat, interruptie van de heer Voorzitter, ik heb even een punt van orde. De heer Baudet heeft vrijheid van meningsuiting. Maar volgens mij noemt hij net mensen uit Indonesië of uit Azië genetisch minderwaardiger dan Europeanen. Volgens mij kan dat niet, voorzitter. Zou ik willen vragen om de woorden terug te nemen of om anders in te grijpen. Dus kunt u toelichting geven of u dit zo bedoeld heeft? Ik heb het niet gehad over meer of minderwaardigheid. Dus ik weet niet waar de heer Seder dat vandaan haalt. De heer Seder. Ja, voorzitter, voor mij heeft u dat ook gehoord. Heeft u het gehad over genetica? Ja, en dus misschien kan u dat toelichten. Maar volgens mij ben ik niet de enige die meekijkt. Veronderstel ik dat hij vindt dat mensen uit Azië of Indonesië genetisch minder waardig zijn ten opzichte van Europeanen. Voorzitter, volgens mij kunnen we heel veel zeggen, maar dat niet hier. Nou, volgens mij mag je hier alles zeggen, maar dat is niet mijn mening. Dus dat is het in het hoofd van de heer Seder, maar niet in mijn hoofd. Ik kan ook de zin herhalen, misschien dat... Ja? We spreken vandaag van dat grandioze project van schoonheid en eer, dat ons volk zich daar, ver weg, aan de andere kant van de planeet, bewust van zijn pelgrimspositie door de eeuwen heen, vervuld van zijn missionarisrol in de meridionale delen van de wereld, op de schouder heeft genomen om ook hen die door geografie, genetica en geschiedenis niet de zegeningen van het Europese bestaan hebben overgeërfd gekregen, toch deelgenoot daarvan te maken. Heer Kuzu? Dus ja? Er zijn drie elementen volgens mij die anders zijn dan de Europeanen. Je hebt natuurlijk de erfelijkheid. Wij zijn Nederlander geboren. Zij zijn niet als Nederlander geboren. Ze hebben een bepaald andere geschiedenis, andere cultuur. En ze wonen in een ander deel van de wereld. Dat zijn volgens mij drie elementen die een ander volk voorzitter, en dan gaat het maken. Erom dat wij dat moeten overdragen. Dat wij vanuit het Westen, vanuit hier, zouden moeten overdragen aan die landen. En dat is gewoon ronduit racistisch. Dat gaat over het wegzetten van mensen als genetisch minderwaardig. Voorzitter, ik eis dat wordt teruggenomen. Heeft u, ik ga even de heer Baudet vragen. Heeft u bedoeld zoals de heer Kuzu dat net formuleert? Absoluut niet. Ik zal zelfs zeggen, in tegendeel. Zoals ook de rest van mijn speech zal blijken, is het een lofzang op al die fantastische volkeren die daar woonden, nog steeds wonen, en waar Nederland een innig verbond mee had. En dat andere volkeren waren met een andere etniciteit. Heel verschillend ook, Molukkers, heel anders dan Java, noem het allemaal, Papua's. Dat is een gegeven, maar het is voor mij in tegendeel. Het gaat niet om meer of minder waardigheid. Ik benoem de verschillen. Ja, even voldoende hierover. Ik wil u vragen wel voorzichtiger zijn met uw formulering. Als ik kijk ook naar de reacties van de collega's, is dat echt op een bepaalde manier overgekomen. Dus ik wil echt u wijzen op dat hier in de Kamer de waardigheid belangrijk is en om niet andere volkeren als meer of minder waardig te zien. Maar u heeft aangegeven dat u dat niet zo bedoeld heeft. Dus ik stel voor dat u uw betoog vervolgt en let op de woorden. Dan gaat u verder. Nee, we gaan nu verder. Dan schors ik de vergadering even voor een moment.
vergadering weer. Ik wil aan de heer Baudet expliciet vragen of hij met zijn betoog niet bedoeld heeft dat een ander volk minderwaardig is. Ik wil daar graag een ja of nee, want anders moet ik u vragen om uw woorden terug te nemen. Ik heb dat niet bedoeld en naar mijn stellige overtuiging ook niet gezegd, niet geïmpliceerd. Het is ook niet wat ik vind. Het heeft niets te maken met mijn visie en mijn woorden enzovoort. Okay. Dan stel ik voor dat u het betoog vervolgt, maar wel in alle voorzichtigheid, gezien de reacties ook van de collega's. We gaan nu verder. Ja. Het kolonialisme... Interruptie, de heer Brekmans. Heeft de heer Baudet bedoeld, omdat hij heel duidelijk het onderscheid maakt tussen geografie en genetica, dat volken genetisch niet bepaalde zegeningen hebben? Nee, wat... Het gaat mij om dat Europeanen als Europeaan zijn geboren op een bepaalde plek. En dat is een biologisch gegeven, daar kan je toch niks aan veranderen. U bent ergens geboren, ik ben ergens geboren, zij zijn ergens anders geboren. En zoals ook blijkt uit de rest van mijn betoog, Europa is natuurlijk qua ontwikkeling, technologisch, qua landbouwontwikkeling, medicijnkunst, in veel opzichten veel sneller en verder ontwikkeld geweest. En dat iemand ergens wordt geboren, bepaalt waar zijn wieg staat, bepaalt wat voor een soort levenskansen die persoon heeft. Ik begrijp niet waarom dat een controversiële opmerking zou zijn. Tot slot de heer Brekmans. Kijk, als de heer Baudet zegt dat sommige mensen worden geboren in een modernere samenleving, omdat die verder zijn qua wetenschap en technologie, of worden geboren in een andere geografie, dat zegt hij, hè, geschiedenis, geografie, dat zijn die eerste twee. Maar hij zegt, voegt daaraan toe heel expliciet genetisch. En dan vraag ik aan de heer Baudet wat dan de zegening is die wij genetisch hebben meegekregen, die iemand die in Indonesië of in Azië wordt geboren niet heeft. Waarom is het voor hem nodig om bovenop geschiedenis en geografie om nog het woord genetisch daaraan toe te voegen? Heer Baudet. Ja, ik had ook afstamming of familiestamboom kunnen zeggen. Als dat op een of andere manier uw obsessie met dit onderwerp rustig worden, wil ik dat ook prima doen. Het jammer is dan natuurlijk dat er geen alliteratie was geweest. Drie woorden met een G. En dan de familiestamboom, oké? Okay? Volgt weer uw betoog. Is dan de stress wat gedaald voor het verboden gedachtegoed dat mogelijk zou zijn gehad? Het kolonialisme...